Als het over vlaaien gaat, is Art Gerards niet te stoppen. Hij bakt niet alleen vlaaien, maar organiseert workshops, bedenkt nieuwe vlaaiconcepten en dan nu dat museum. We willen het Limburgs erfgoed op bakgebied weer vastleggen. We merken dat steeds minder mensen er ook verstand van hebben. We doen wel heel veel workshops en dan merken we ook dat mensen eigenlijk dat missen wat ze toch moeten weten als Limburger. Dus dit is museum, maar ook nog gewoon bakkerie en winkel, hè? Zeker. Binnen is het nostalgie wat de klok slaat. En natuurlijk koffie met vlaai. Of misschien liever vlaai met koffie. De kleinere bakkerijen verdwijnen langzaamaan uit het straatbeeld. Want als je niet meedoet aan schaalvergroting met een centrale bakkerij en meerdere verkooppunten, dan leg je het af. Daar hoeven we allemaal geen geheim van te maken. Iedere week gaat er een bakker in Nederland dicht, of een slechter. Hè? Dus het ambacht sterft de woed. We willen het dus vasthouden. Het is nog niet zozeer dat we dat zien gaan doen om de kop boven water te houden. Maar goed, we hebben ook een soort passie, we hebben een drive om dat kenbaar te maken. Maar in Weert willen ze ook iets kenbaar maken. Namelijk dat Weert de vlaaienstad van Limburg is. Niet dat dat ergens officieel is vastgelegd, maar toch, ze willen een vlaaimuseum daar. En Art staat open voor samenwerking. En ja goed, we gaan kijken wat gaat werken. Wat zal de beste locatie zien voor een echt Limburgs vlaaimuseum? De locatie is hier natuurlijk, hier in Horst. Die gaan we niet verplaatsen.